Ik ben Aniek en ik ben heel gek op Tomke. Wij lezen alle jonge Tomke voor. Toch? Nou, is maar dag. Dag. Hoi, ik ben Wilma en mijn huid is de Tomke-tekenaar. Hoi. Tomke, ik vind je lief. Ik hou van jou en ik vind je ook grappig. Omdat je zulke krulletjes hebt. De groeten om Beppen om mijn roef. Doeg!